We hebben hier Sjoerd in de studio. Want Sjoerd is hier elke meeste sneuren van de maand iedereen in de studio. En hij had altijd een tuintips. En het is nu eigenlijk begin januari. Ja, en dan ligt de tuin eigenlijk wel een beetje in rest. Maar eigenlijk is het niet minder weer. Want je is nou eerder van alles het waan van snoeien. En het alvast naar binnen haal je een ek van een maaitijd. En hoe dat al je goed, ja, dat jaren we echt van Sjoerd Veets van tuincentrum of tuincentrum Tuin van de Westerheen. Maar praktische tips voor jou misschien. En wat er al je nog kan gebeuren, wat er gebeuren, maar het is een maand, je weet het maar nooit. Je zit in de startblok, een goeiemorgen, of een goeiemiddag, Sjoerd. Ja, goeiemiddag. De dochter was mijn naam. Ja. Zij is de opvolger. Nou, als is het zien, dus dat kunnen we alle kanten naar mee. Maar dan weet je in ieder geval hoe dit je toch goed wordt, hè? Nou, misschien kunnen ze dit oude van mij overnemen, maar een periode. Je weet het maar nooit, nee. Want wat we hier horen, ik heel wat het was natuurlijk in de tuin. Het is nu januari, we zijn hij is in de rest, maar toen zei het van, nou, er moet eigenlijk wel wat gebeuren. Nou, als je een bepaalde planten hast, die bij de sapstroom al heel betierd op gang komen, dat is nou eigenlijk tijd om die te snoeien. En dan ga ik met name hoe de druivenplant is heel belangrijk om dat nou te doen. Maar eigenlijk ben nou en van heel januari maar je soks wel snoeien. Maar als je dat te let doet, dan komen die sapstromen op gang. En dan blijft je daar. Dan verdroeg het zijn plant als je dat te let snoeien. Zeg maar je dat een beetje zien. Maar je zou zeggen van, nou is het te koud, waarom maar je nou snoeien? Want dan vriest alles deer, zou ik zeggen. Maar zit er nou deze dagen wel een beetje koud. Dus als het volgende week de frost met oren is, dan mag ze snoeien. Oké, dus maart is eigenlijk al wat te let. Maart is voor die plant te let. Dan ga ik het over de Japanse esdoorns, de berkenbjemmen, de druiven. En dan ben je soorten die maar je nou snoeien. In de fruitbjemmen kist nou begint te snoeien. En stel voor, als er nou net door is. Bijvoorbeeld, nou, ik had die een zin hem erop. Denk van, ik doe het toch wel in maart, maar dat is dus vol verkeerd. Dat is verkeerd bij die soorten, ja. Ja, want dan blijven ze er als het ware. Ja. Dan worden ze gevoeliger voor ziektes. Dat is gewoon net de juiste periode voor die planten. Nee. Dus de meesten die prutten bjem in de tuin, die hebben natuurlijk ook even zin van wat haak in de tuin en werk al maar snoeien mat. Ja, dat is wel belangrijk om dat even te doen. Ja, en welke net natuurlijk. Want er zijn ook die misschien nog net snoeien meest. Er zijn bepaalde soorten, vlinderstruiken, hortensia's. Daar zoek ik echt nog even mee wachten om te snoeien. Dat maar je echt naar het maart doen. En dan kun je eigenlijk alles wel snoeien. Had de frozen bier is eigenlijk, dan kist hij weer snoeien. Als we een mooie waar krijgen, dan kist het meestal wel even snoeien. Ja, maar nog zullen we je voor die, doe hast hele mooie dingen mee namelijk. Mooie planten, want zijn of doe kist dus eigenlijk de lente nou echt al een beetje naar binnen te helje. En hoe door dat Sjoerd? Want eerder had je al die groene planten, toen had je alle uitlijn van sa hieten ze. Ik ben het al vergeten, want ik ben eigenlijk goed te zeggen a-technisch, maar dat is eigenlijk a-technisch van blom. Dus wat had je al aan mij nou? Want het gaat van Leeds naar Grut. Ja, ik ga voor alles mijnen. Dus ik ga even wat kamerplanten mijnen en wat blombaltjes op pot. De blauwe druifjes, de narcissen, de krookjes. Dat zet nog mooi in de hoersdel. Dat rode warmte shit uit eruit. Dus als mijn weekend had al echt een mooi voorjaarsboeketje op de tafel te staan. Prachtig mooi. En ik ga mooie tulpen mijnen. Ik vind net als het zo goed schenk is. Hele mooie frisse kleuren. Ja, die bloeien prachtig. Ja, ik geloof dat ze altijd in bloei zeiden ze. Dit is een altijd in bloei, ja. Normaal als de tulpen snijblommen had, dat is een week, dan is het wel gebeurd. Maar Sint-Wurg had zulke mooie cider tulpen. Ik denk, neem ze al even mee. Dus zij krijgt al binnen dat echte, maar dit bent toch echte neppers. Echte neppers. Ja, en dat bloeit er gewoon 12 maanden per jaar. Super mooi. Het hele jaar en dat kost ook geen wetter. Kost geen wetter? Nee. Wat nou door wetter hè? Bijvoorbeeld die kamerpan. Ja. Die mag wel bewetteren, denk ik. Kijk, in deze tieren of net? Ik heb wat verschillende soorten meenemen. Ik ga je wat varentjes meenemen. Dat is kunnen op een hele vochtige plak staan. Dus die zou ik mooi in de badkamer zetten kunnen. Maar kijk, wat vetplant meenemen, maar wat een dikke blad. Dat is ideaal voor de verwarming. Dat hoeft misschien 1 keer in een week, 1 keer in de 2 weken hoeft dat dan wetter te gaan. En dan stiet die extra grudde apparaat. Ik zou zeggen, die naam hij had het wel zijn, maar ik ben het al vergeten. Maar... Mooie sterilitie, ja. Dat is eigenlijk al een van de meest populaire grote kamerplanten die wij verkeerd. En hoe groot kan zo'n plant dan worden? Oh ja, dit is in de jungle.
Oké. Waar ze bij komen, dan kiezen ik denk wel meters 4 of 5 worden. Maar dat redden we hier in de meeste wijnkamers net op. Nee, maar waarom nou zandplanten in de kamer dan? Wat jou dat voor uitstraling? Ja, mooie, Stel voor dat, hè? Waarom zou je zandplant kiezen? mooi groot blad. Als je een mooie robuuste pot eromheen hast. Ja, dat zit gewoon echt mooi in elk interieur. Dat past overal gewoon bij. Ja, en weinig verzwarring? Weinig verzwaring. 1 keer in de week even wat water. Je moet er met dat soort planten al goed om te denken. Als je vlierverwarming had, zet net de pot rechtstreeks op een vlier. Want dan wordt die pot te warm. Dan als je de plant hier heen en dan denk je, oh, hier is het droog. Ja, om nog maar wat water. Maar eigenlijk, doordat die vlierverwarming, die water zo warm wordt, hier erheen. En dan jouw ze bij water en daardoor versoept hem eigenlijk. De keuze is eigenlijk wel om het water bij te houden. Ja. Dus de vochtigheid van de groen. Ja, je vloerverwarming hadden maar het eigenlijk in een pot zetten. En dan hier in een winkel hebben we een hele mooie standaard. Is dat er even wat ruimte tussen zit. Dat je dat op 10 of 20 centimeter boven de vlier zet. En dan heb je dat probleem echt net. En hartstikke voordeel natuurlijk. Want anders krijg je misschien ringen op een vlier als een pot hast. Ja. Die beetje verder terug. Dat ken ik nog. Dus dat is een tip van mij. Hoe is die? Ja, ik neem mij. Dankjewel. Ja. Nou, maar is bijna komen heel heen. En als het zo'n strelitzia haast, dan is het in een pot zetten. En dan zet hem op een weegschaal. En dan zei ze, nou, dat ding is 2 kilo even makkelijk uitrekenen. Ja. Na een week is het weer op een weegschaal. En dan weegt er 1,8 kilo. Dan is die 200 gram afval. En dan wist dat die plant 200 milliliter water verbruikt had in die week. En dan, als dat zo'n keer dorst, dan wist hij eigenlijk wel gemiddeld hoeveel water zo'n plant had. Dus dan kies ik nooit te min aan en ik nooit te volle. Dat is een heel goede tip, Sjoerd. Die wil ik die even mee aan. Ja, ik sla me in op mijn hurskief, Chris. Ik hoop eigenlijk de luisteraar natuurlijk. Hè? Ja, zeker. Nou, die gaat er heel prettig rond. Ja. Nou zie ik dus hier groene planten. Ik planten maar, nou ja, dat binnen ballen dus. Dit ben blombaltjes, ja. Blombaltjes. Dat is nog van nou even, dat is leuk in de kamer. Maar als het uitbloeit binnen en de vroegste zoer, dan kies je in de tuin zetten. En de volgende keer dan bloeien ze in de tuin weg. Want ze kennen ook hoe de winter. Ze kennen wel hoe de winter, ja hoor, ja. Maar in huis gaan ze mooie uitstraling. De warmte. Ze brengen de lente, zoals u zei, in huis. Dat is mooi. Vrouwentong, die heb ik wel onthouden. Heb je een speciale plant? Nou, net speciaal, maar hij is een beetje terug van weg geweest. Hè. Dat vroeger, ik denk dat inpakken bij Mekkel in een kamer heen. Zo ouderwets keer die al. Maar dus juist nou weer in al je nieuwe soortjes zien. Die met die smelle, groene punten. Dat is weer populair. Ja, het oor komt altijd weer om. Ja. Maar de tips van vroeger van ja, die iets, kom ik al weer om, hè? De meesten komen altijd weer naar het oor toe, hè? Ja. Want dat is toch denk ik vaak wel een beetje mode onderhevig in. Dat bepaalde dingen, dat is een keer nou leuk wijzen, nee soort iets. En dat er mijn periode weer uit de mode en dan... Ja, nou zie ik ook wel eens van die programma's op televisie en maar op. Is het een huis ontverbouwen, badkamer. Ja. Dat is een heel grote wand met bloemen en alles en zo. Hast die ook? Zulke wanden had ik net, maar natuurlijk wel al je planten die er ook in. Naast de varentjes. Blauwvaren is ook wel geschikt ervoor. Chlorophytum. Leliegras. Ook leuk. En maar zoeken maar ik wetter, Jan? Of kreeg je wel automatisch wetter bijvoorbeeld uit de badkamer, omdat het echt vochtig is? Nou, in de badkamer had wel een hele hege luchtvochtigheid. Dus die neemt eigenlijk het vocht uit de lucht bij. Ja. En is dat nou de trend echt, om bloemen meer in de badkamer te krijgen? Of had daar geen show op? Daar had ik geen show op, nee. Dat is echt een beetje... Je moet wel een badkamer houden, waar een beetje lucht naar binnen komt. Dat als je een donkere badkamer hebt, waar die ramen niet zitten, dan is het kansloos. Maar als je een mooi groot raam hebt, dan wil dat wel. Ja. Juist, ja. Maar het was zo van, die had nog minder onderhoud neer dan eigenlijk een bloem in de kamer. Dan pak je een oortype plant voor in de badkamer. Ja. Dat klopt, ja. Ben we nee goed er ook aan? Zeker. Had ik nog een conditie gewoon? Zeker. Nee. Ja. Maar de olieballenkraam heeft smoor er ook natuurlijk. Hè? Ja. Ja, ik ga zeggen gewoon, ik kan het voorzien, hè? Ja, maar nog haast nog in je jonker die, hè? Dat is die dochter. Maar die namen weten, ik ben eigenlijk een beetje een schitterend natuurlijk. Silke, ja. En Silke is nou weer maar hij mij en Silke is weer een beetje een schitterend natuurlijk, hoe die gie, hè? Ja, zeker. Ja. En vind je die mooi, Silke?
Ja? Ja, als je de luisteraars die sjuren die azen had het goed is, misschien wel op een filmpje. De luisteraars thuis zeggen, ga je denkt van, wat voor bloemen had je nou eigenlijk mijn om? Ken je eigenlijk in het echtje natuurlijk, je bent altijd welkom in de tuin in een Westerheen. Zeker. Maar er komen echt foto's bij, misschien ook een filmpje wat je al je besprutsen is hier in de studio. En dan kun je eigenlijk al je waarom vinden op de website van RTV NMF. Sjoerd, dan één goede tip van januaris. Wat maakt het meestal wol en net van? Maar ze al en door. Een simpele tuinklus bijvoorbeeld. Nee, maar dat is zeker heel, zoals ik het in het begin zei, de aardse, de druif, dat soort dingen, dat mag je al je goed snoeien nou. Dat net lang meer mee wacht je. Nou, van de week de frost is, dan mag je dat doen. En wat je vooral net doen moet, dat is nou er een prutte sneeuw leidt. Denk erom met het zout strooien, smid je een zout in de haren of hoe de planten heen, dat je al je kapot. En dan Christine maait al je bruine plakken erin, dus pas daarmee op. Goeie tip, Sjoerd. Vooral laatst met zo'n tieren. Tieren en de dochter Silke, dat ze hier geweest bent. En ik wens je hem alle nog een heel mooi dag en tot een andere keer. Super, dankjewel.